Kijkers, van harte goedenavond en welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Dit is het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus, UNASUR biedt mogelijkheden door sterke regionale eenheid. Tweede groep militaire tuchtrechters afgeleverd. Boeren middels loting geselecteerd voor kavels in Prins Bernhard Polder. En verkiezing voor nieuwe jeugdraad Suriname op 1 juni 2023. Op uitnodiging van president Luiz Inácio Lula da Silva van de Federatieve Republiek Brazilië neemt president Chandrika Prasad Santokhi van 29 mei tot en met 31 mei 2023 deel aan de Zuid-Amerikaanse staatshoudenvergadering te Brasilia. De uitnodiging was persoonlijk overhandigd door de Braziliaanse minister van Buitenlandse Zaken Mauro Vieira op 12 mei 2023 tijdens zijn bezoek in Suriname. Colleagues and friends, this forum provides an excellent opportunity to continue the dialogue on matters of interest to our nations and people, and also to the world. We all are keenly aware that the world has changed. Due to a virus, we couldn't even see. Relations between people are different today than before COVID-19. Interstate relations have also gone through a process of recalibration. We are experiencing long-standing challenges, and new ones have been added since. And still today, we are grappling with finding the new course. Indeed, we live in uncertain times. We don't know the outcome of our actions on the long run. That creates insecurity at all levels of society and the world. It breeds anxiety. But it can't remain like that. We all have the obligation to provide certainty and security, a sense of peace and prospect to our people. This is the responsibility we must take on us. We owe it to this generation and more so to the future generations. In this context, Mr. President, that I consider this meeting important. Colleagues, South America is a promising region and must play its role in the global economy, and we must play that role together. Regional integration and coordination should be advanced as necessary tools to assist us to contribute to our sustainable development goals to achieve that certainty and security. Therefore, we should create, or in this case, reactivate and invigorate existing mechanisms, in particular those mechanisms that have a good track record as it relates to functional cooperation and coordination. My country, Suriname, believes that to start anew, we need to put aside ideological differences and focus on alliances based on our shared commitments, shared values to achieve sustainable development while fostering the resilience of our societies. So today, let us acknowledge South America as the place not only geographically, but with our own identity and shared destiny. A region of peace and cooperation where hemispheric and South-South cooperation are the utmost importance to advance sustainable development. Mr. President, distinguished colleagues,
The world is facing numerous challenges, such as climate change, the aftermath of COVID-19 pandemic, food insecurity, and social and income inequalities. And add to that the debt crisis in many countries, the inadequate financing for development resources, a global financial architecture that requires revision, the unwanted but globally impactful war against Ukraine. Mr. Chair, just to focus on one of these issues, climate change, or better, climate crisis. My country is one of the three countries in the world that is carbon negative and which we want to maintain. The question is, how do we maintain that status in the midst of all the financial and economic challenges? We need a common view also on this topic as well. The world needs a new paradigm for international relations. Our global institutional framework needs to be reframed and possibly repositioned in the global scheme of things.26 boeren zijn middels loting geselecteerd voor zaaizaadproductie te Prins Bernhard Polder in Nikeri. Voorafgaand aan dit proces heeft heel wat plaatsgevonden. In februari dit jaar is door het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij een algemene bekendmaking via de mediahuizen geplaatst dat geïnteresseerde rijstboeren zich konden registreren voor een perceel. Meer dan 400 belangstellenden hadden zich hiervoor aangemeld. Na een strenge selectie hebben 127 boeren op zaterdag 27 mei 2023 een lot mogen trekken op het kantoor van Landbouw, Veeteelt en Visserij te Nikeri. Het betrof namelijk de selectie voor 26 kavels die samen ongeveer 500 hectare beslaan en de Stichting Experimentele Landbouw toebehoren. Door tussenkomst van een op te richten coöperatie zullen deze gronden, welke in grootte variëren van 15 tot 25 hectare, onder strikte voorwaarden aan de boeren beschikbaar worden gesteld. Hierop zal onder begeleiding van Adron zaaizaad geproduceerd worden. De loting vond plaats in aanwezigheid van minister Parmanan Sultien van LVV, districtscommissaris Sinrita Gobardan en de volksvertegenwoordigers van Nikeri. Het Instituut voor Defensieopleidingen heeft de tweede groep van 21 militaire tuchtrechters afgeleverd. Met het in ontvangst nemen van de certificaten op vrijdag 26 mei zijn hun kennis en vaardigheden tot straffenbevoegde, oftewel beklagmeerdere, verder aangescherpt voor een professionelere uitvoering van een adequaat tuchtproces. Als ik naar de zaal kijk, zijn er heel wat officieren die reeds hebben gefunctioneerd als tuchtrechter. Maar met deze kennis erbij is het altijd goed dat u de vaardigheden aanscherpt. Zo sprak kolonel Werner Kuasen, bevelhebber van het Nationaal Leger, de aanwezigen toe. Hij adviseerde de tuchtrechters om erop te letten dat krijgstucht slechts een hulpmiddel is. Het is voor deze officieren daarom belangrijk te weten dat zij als leidinggevenden ook goed leiderschap gaan moeten demonstreren. Major Brian Landveld, commandant van de Militaire Academie, is verheugd dat het IDO binnen enkele maanden de tweede tuchtrechterscursus heeft kunnen afronden. Na de kick-off van de tuchtrechterscursussen in januari, die na ruim 30 jaar weer zijn gehouden, werd eind maart de eerste groep tuchtrechters afgeleverd. Dat betekent volgens hem dat het IDO ook gereed is om de derde en vierde groep aan officieren op te leiden. Op
Op 1 juni 2023 zal de verkiezing van de Jeugdraad Suriname plaatsvinden. Het nieuwe jeugdorgaan is een wettelijk inspraakorgaan voor Surinaamse jongeren op bestuurlijk niveau. De Jeugdraad moet het mogelijk maken dat jongerenparticipatie op een effectieve wijze kan geschieden. Deze organisatie is erop gericht de belangen van de jeugd te behartigen en wel door diverse vraagstukken bespreekbaar te maken, zodat de Raad oplossingsgericht te werk kan gaan. Jeugdraad Suriname, voor jongeren, door jongeren. Het is namelijk zo dat we de afgelopen periode, we hebben 30 maart onze launch gehad van de verkiezingen van Jeugdraad Suriname. Daarbij hebben we eigenlijk ook Suriname kennis laten maken met Jeugdraad Suriname. En daar hebben we dan direct een oproep gedaan aan alle jongeren toe die deel willen zijn van Jeugdraad Suriname. Dat ze zich zouden kunnen opgeven als kandidaten. Nou, we hebben dat stukje van proces al voorbij gehad, waarbij de jongeren zich kandidaat hebben gesteld. We hebben landelijk 62 kandidaten en die zijn nu al ready om op aanstaande donderdag 1 juni mee te doen aan de verkiezingen, eerste digitale verkiezingen die gehouden worden voor de jongeren van Suriname. Interessant, omdat je dan eigenlijk in de afgelopen periode, iedereen herkent nog jeugdparlement, maar nu gaan we naar een systeem waar we een jeugdraad hebben en die gaat digitaal gekozen worden. Iets wat uniek is voor Suriname en ik denk binnen geheel CARICOM is het uniek dat we digitale verkiezingen gaan hebben. Wat er gaat gebeuren is dat elke jongere van Suriname tussen de 12 en 25 jaar, die kunnen dan gaan stemmen op hun favoriete kandidaat in hun district. Wat ik u zei, 62 kandidaten. In bijvoorbeeld in Paramaribo hebben we 19 kandidaten, maar daar kunnen dan maar 9 gekozen worden. In Wanica hebben we 11 kandidaten, daar kunnen 4 gekozen worden. In Nikeri hebben we 9 kandidaten, daar kunnen 3 gekozen worden. In Coroni hebben we 3 kandidaten, daar kan 1 gekozen worden. En Brokopondo heb je 2 kandidaten, Saramaka heb je 2 kandidaten, Marowijne heb je 4 kandidaten. En zo heb je dan over geheel Suriname dan de kandidaten die gekozen kunnen worden aan de hand van de aantal zetels die er zijn. Laten we zeggen, je bent een jongere van Wanica, dan vraag je zich af van hoe ga je stemmen of welk district dan ook. Wat ik zei, in Wanica kan je op 4 jongeren kiezen. Dus ten eerste wat je doet, je gaat op onze website jeugdraad.sr. Als je op jeugdraad.sr gaat op 1 juni, dan gaat u zien dat er een tab waarop staat stem nu. Dan gaat u klikken op stem nu. Dan gaat u uw ID-kaart nodig hebben, uw geboortedatum en een e-mailadres, want daar gaat u verificatiecode krijgen. Dan voert u eerst uw ID-nummer in en uw geboortedatum. En dan gaat het vragen naar een e-mailadres waar u een verificatiecode gaat mailen. Het moment dat u klikt, dat u al heeft ingevoerd, krijgt u dan binnen uw e-mail een verificatiecode, wat u dan gaat kopiëren en pasten in die tab van verificatie. En als u dan daarop drukt, gaat u dan in het stemportal. En als u in het stemportal binnenkomt, dus daar waar u gaat stemmen, dan gaat u zien dat u alleen die kandidaten van Wanica gaat zien. Omdat u ingeschreven staat in Wanica. Dus jongeren van Wanica kunnen stemmen op jongeren van Wanica. Jongeren van Marowijne die zijn ingeschreven in Marowijne kunnen stemmen op jongeren van Marowijne. En zo aan alle districten. Dus degene van bijvoorbeeld Para, als die in hun portal gaat, zoals ik heb uitgelegd, gaan ze alleen maar kunnen kiezen op jongeren van Para. Zoals ik zei, in Para kan je maar 2 gekozen leden hebben van jeugdraad. Dus de jongeren kunnen of op 1 persoon kiezen en drukken op stem nu, of ze kunnen op 2 personen kiezen en drukken op stem nu. Dat wil zeggen, de aantal zetels dat je in een district hebt, op zoveel jongeren mag je dan kiezen en stemmen. En als je hebt gestemd, dan heb je al dan gestemd voor jongeren van je district. Heel interessant, omdat het voor het eerst gehouden wordt en ik denk dat het spannend is. Zoals ik eerder zei, je hebt je ID-kaart nodig of ID-nummer nodig en een e-mailadres. Maar wat ik zei, de stemgerechtigde leeftijd is tussen 12 en 25. Dus u gaat me vragen, maar hoe staat het met de jongeren die tussen 12 en 16 geen ID-kaart hebben? Dat is inderdaad zo dat die kinderen geen ID-kaart hebben. Maar wat we ook promoten nu, en in feite iets waarbij we niet echt stilstaan, is dat vanaf geboorte heeft elke jongere in Suriname al een ID-nummer. En je ID-nummer kan je vinden in je familieboek, in je paspoort of een uittreksel van CBB. Dus daarom doen we ook een oproep naar alle ouders, verzorgers, broers, leerkrachten, iedereen van: helpt u de jongeren tussen 12 en 16 en ook daarboven om alvast
een paar zaken op, in place te hebben. Ten eerste, laat ze op zoek gaan naar I. Wat is mijn ID-nummer? Begin het alvast te noteren. Dat is mijn ID-nummer. Geboortedatum is makkelijk, dat heb je al. En het kan ook zo zijn dat een 12-jarige of een 13-jarige nog geen e-mailadres heeft. Maar ik denk dat de ouders, de broers of een verzorger of een leraar wel een e-mailadres heeft. U gaat me vragen waarom een e-mailadres. U moet begrijpen, het is een digitale verkiezing. En wij hebben via onze provider, dat is DataSure, heeft onze hele website gebouwd. En zij zijn degene die in feite de security test alles hebben gedaan. Dus dat stukje van digitale verkiezing is uitbesteed aan DataSure. En daar hebben ze een double security check. We moeten ervoor zorgen dat onze platform zo veilig mogelijk is en dat je dan mensen in feite de gelegenheid geeft om op een makkelijke manier, maar op een secure manier te kunnen stemmen, om hun stem uit te brengen. En precies zo is het dan zo dat ze bijvoorbeeld bij het invoeren van hun e-mailadres, als ze dan hun password dingen krijgen, hun code waarmee ze moeten invoeren, dat zij dat hun op een persoonlijke e-mailadres krijgen. Wat je dan hebt is dat bijvoorbeeld op één e-mailadres kan er dan 10 keer gemaild worden, dus 1 leerkracht van een school die de jongeren wilt helpen, die zou dan 10 kinderen kunnen helpen met 1 e-mail om dan daarmee in feite die code te krijgen om te kunnen stemmen. Het is allemaal heel spannend, maar wat belangrijker is, is dat wij onze jongeren leren om op een nieuw systeem eigenlijk hun stem uit te brengen, hun mening te uiten, hun democratische recht wat ze hebben bij zo'n verkiezing om dat te uiten. En ook de kandidaten die zichzelf kandidaat hebben gesteld om op een correcte manier hun verkiezingscampagne uit te voeren. Want de afgelopen periode, vanaf 5 mei hadden we dag der kandidaatstelling, daarna hebben we de kandidaten bekendgemaakt. Dus we hebben 62 nieuwe ambassadeurs gehad die ons flink hebben geholpen met ook dat stukje promotie. Vanuit de kant van de organisatie, want er is een verkiezingscommissie die eigenlijk belast is met die hele organisatie. En in de verkiezingscommissie heb je mensen van AWJ, je hebt mensen van Binnenlandse Zaken, je hebt mensen van ROS, je hebt mensen van Onderwijs, die allemaal in feite vanuit hun eigen verantwoordelijkheid binnen de commissie en hun eigen achtergrond dan hun bijdrage leveren. Kijk, vanuit Binnenlandse Zaken hebben we iemand die bij CBB werkt. Zij zorgt ervoor dat we alle data's hebben van de jongeren die binnen het geheel zitten. Via ROS hebben we dan een stukje samenwerking naar alle districten toe, dat we onze key persons hebben die daar de informatie brengt voor de jongeren en zo. En op de dag der verkiezing zal er ook zo zijn dat jongeren bijvoorbeeld vanuit hun mobiel kunnen stemmen, vanuit een laptop kunnen stemmen, vanuit een smartphone kunnen, eigenlijk van school, desktop, van waar dan ook kunnen ze stemmen. Belangrijk is dat ze op de website gaan, jeugdraad.sr, stem nu, ID-nummer, e-mailadres en verificatiecode. Je komt in het systeem en dan kies je voor je kandidaat en druk je dan op stem nu. Op de dag van de verkiezing gaan we ook een helpdesk hebben. Dat wordt gedraaid door DataSure. Dus op onze website gaat er ook een ding zijn, een kleine boxje waar je vragen kunt stellen en opsturen. Maar er gaat ook een nummer zijn waar u kunt bellen, mocht er zoiets zijn waarbij u denkt van ik heb toch wel wat meer informatie nodig of wat zou ik moeten doen als er zoiets gebeurt. En ik denk dat we daarmee toch wel proberen mensen tegemoet te komen met de nodige informatie die er nodig zal zijn bij de verkiezingen. Maar wat ik zeker wil meenemen en een beroep doen op de samenleving is, we gaan naar een stukje jongerenparticipatie. Jeugdraad heeft niks te maken met jongerenparticipatie op bestuurlijk niveau. En het is van belang dat we onze jongeren ready maken voor eigenlijk onze toekomst. Het is namelijk zo dat studie is belangrijk, maar naast je studie is het altijd van belang dat jongeren actief participeren, zodat ze een bijdrage kunnen leveren aan de opbouw van ons land. Deze 29 jongeren die gekozen zullen worden tot jeugdraadsleden, zij zullen ervoor moeten zorgen dat ze jongeren binnen hun districten motiveren om ook te organiseren en mee te participeren in dat stukje van community-based programs en jongerenparticipatie, jongeren bewust maken, zodat we samen met die jongeren meer projecten gaan voeren. Dus dit zal ervoor moeten zorgen dat er een hele systeem ontstaat waarbij we eigenlijk jongeren bewuster maken om eigenlijk binnen hun samenleving niet alleen de hele dag op mobiel te zitten of wat dan anders te doen, maar wat te gaan betekenen binnen hun samenleving. En dat is wat we noemen jongerenparticipatie. En jongerenparticipatie op bestuurlijk niveau geeft eigenlijk de jongeren van jeugdraad de gelegenheid om op een correcte manier als collectief hun mening te geven over eigenlijk alle vraagstukken binnen de samenleving. Het is van belang dat we eigenlijk ook jongeren hun mening meenemen als we in processen zijn van beleid,
uitvoeren van projecten, dingen wat belangrijk zijn voor jongeren, dat we ook met hen afstemmen van, is dit inderdaad belangrijk voor jullie als wij als ouderen denken dat te gaan doen voor jullie. Dus dat stuk is van een zo imminent belang. Wat ik wil meenemen is, er is ook mij gevraagd van hoe staat het met internetverbinding en mobiel gebruik in Suriname. Wat de cijfers uitwijzen is dat we in Suriname 1 miljoen dingen hebben, verbindingen met mobiel gebruik, telefoons hebben. 1 miljoen gebruikers van mobiele telefoon. En 400 zoveel duizend mensen zijn verbonden aan internetfaciliteiten in Suriname. Dat geeft al aan dat wij als Suriname, als een klein land, een behoorlijke toegang hebben tot devices en internetgebruik. En ik denk zeker vanuit het ministerie van Onderwijs is het zo dat op de scholen er al gratis internet is. Bij de kantoren van Telesur is er ook al gratis internet. Want Telesur heeft ons ook geholpen met een stukje promotie door het sturen van sms-berichten naar de samenleving toe. Om ze bewust te maken, om die promotie mee te geven. We hebben voor alle kandidaten ook ervoor gezorgd dat ze pamfletjes hebben gehad, dus digitale posters hebben we voor ze gecreëerd, dat ze binnen hun groepen kunnen verspreiden. We hebben ook ervoor gezorgd dat we een digitale video hebben gemaakt, waarbij we alle kandidaten per district in feite introduceren en presenteren aan die samenleving. Dus dit zijn de kandidaten van Paranikeri, Wanika, allemaal aparte video's. Dat is wat wij hebben gedaan als organisatie van onze kant uit, om de jongeren tegemoet te komen met een stukje promotie. En ik zou zeggen, als samenleving moeten we ook de jongeren ondersteunen. Het is niet iets van alleen maar een commissie of iets van alleen een ministerie of een verantwoordelijkheid van de overheid. Alles wat in een land staat en valt is dankzij het volk van zo'n natie. En ik denk als we gaan naar een stukje vernieuwing, digitale verkiezingen, waarbij we een belangrijke mijlpaal zullen hebben voor jongeren, als het gaat om jongerenparticipatie, denk ik dat iedereen een bijdrage kan leveren. De ouderen kunnen de jongeren begeleiden om hun ID-nummers te zoeken, misschien ook begeleiden met dat stukje van internet. En ik zou een beroep doen op alle bedrijven die in feite binnen onze samenleving opereren. Probeert u binnen uw kring, binnen uw straal als bedrijf, ervoor te zorgen dat op donderdag 1 juni tussen 7 uur en 6 uur de jongeren misschien mogelijkheid hebben tot gratis internet. Dat is het minimale wat we kunnen vragen aan alle bedrijven, vooral de bedrijven in de districten. Dat als u dat voor ons zou kunnen doen, dat u uw wifi-code openstelt voor de jongeren, zodat ze 5 minuten gebruik van kunnen maken om te stemmen, zullen we ook zo zien dat bijvoorbeeld bedrijfsleven een bijdrage kan leveren bij het proces van stemmen. Er is al behoorlijk toegang tot internet, maar we denken hoe meer, hoe beter. Zo kunnen we alle jongeren de gelegenheid geven om in feite hun stem uit te brengen. En ik hoop dat we hiermee toch wel een goede standaard kunnen stellen voor onze eerste digitale verkiezingen in Suriname. En dit was het alweer voor wat betreft Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.